Je zoent vaak net voor den dadelijk zezen, maar hier laat ergens een Duitse bunker. Verstoppen tussen de duinen van Schielge. Het pad erheen is lastig te vinden en binnen is net een soort te beleven. Maar een paar mannen maar het hier heel oors uitzien. Het moet onttrekkelijk wezen van beziekers. Maar dat betekent dat er nog heel wat gebeuren moet. Hier moet nog wat aan de vloeren gebeuren, hier moet nog wat aan de wanden gebeuren. De muren zijn nog in de meest oorspronkelijke staat. Maar alles wat erbij komt moet eigenlijk opnieuw worden bekeken en opnieuw worden gebouwd. De Duitse bunkers maken hier het onderdeel uit van een verdedigingswerk dat roemt van Spanje tot Noorwegen. Maar liefst 5300 kilometer om bunkers, de Atlantikwal. Na de oorlog binnen de bunkers van Gutpad vertutteersen en zelfs sloopt. En dat is spietig, ook al is het wel te begrijpen. Nou ja, het is wel heel begrijpelijk, want wie natuurlijk de herinneringen ben, net positief, nee, gewoon negatief. Dat is het hele recente verliezen, dat weer natuurlijk heel akelig. Dus ik snap dat. Dat wil je voorthouden, dat wil je net in het zicht hebben. Maar op een gegeven moment, het is nou langer lien en dan realiseer je, ja, historie is onderdeel van ons leven. Met hulp van geld van de provincie en het Waardfonds wil de projectgroep Waddengebied in oorlog de bunkers weer toegankelijk maken voor het grote publiek. Nevens de projectgroep is er een soort belangstelling voor de Tweede Wereldoorlog. En ze hopen dan een soort mensen naar de bunkers loeken te kennen. Er is zelfs belangstelling uit Duitsland bij. De eilanden worden door heel veel Duitse gasten bezocht. We krijgen regelmatig foto's binnen van kleinkinderen. Wiens opa hier was gelegerd met de vuurtoren op de achtergrond. En we hebben zelf jarenlang de bunkers onder het zand geschoven. En plotseling lijkt de tijd nu rijp om daarover te praten. Om daar met elkaar over te praten en dat zonder schaamte te doen. Maar krijgt het 10 bunkers op Schielge, Friesland en Schiermonnikoog een opknapbeurt. Een Takamir, maar het kleerwijzen.